Sonando bom tarde of boa noite aqui na Holanda, bom tarde para senão aí na Corsol. Welkom, bom ministro conosco na plataforma entrevista com contente com nós porta de embocas, de embogar. Você maneira sempre, a mim com meu telefone, me trabalha de Facebook, então me busca live aqui. Me busca live aqui, me aqui entrevista com sim, me trabalha para mais claro, se não outros trabalhos não, me primeiro delen. Então, me escrever texto, mas sempre com ele. Nós está live com Philip Wagner de ICUC. Bo não por perder o programa aqui. Bo tá vai receber conhecimento. Mas que o texto ele onde conhece, mas primeiro share. Que me compartilha sei com boa não. Compartilha programa com tudo isso não, com bom amigo, bom amistade na Facebook, então assim nem na YouTube tá bom mandar de meu WhatsApp que bo posso conhecer, então assim nem bota só para mais e mais isso não que subir e join us. Me tá sinta me de chabia, para de web samu. A de webs. Primeiro nós começar, me tá na de nach, me la core me tá de dia we. Para mim poder chegar de nach, pois amanhã ainda não me tá live for direct ministrat. E não me tá vai conversar com esse não que mag por papia. Me tem uma pergunta sumamente interessante me hace amanhã ainda aí. Então, me deve foi eu olho que pergunta lá no vai cair de monteira bas. Quando bom avisa, que pergunta lo no vai cair de monteira bas. Pero me deve se assim amanhã ainda. Que me queda pendiente, o que botão de conosco, porque nós estamos live for direct ministrar. De mês nós não ponemos uma hora exata, pensar que a hora que nós chega, nós estamos começar, então hora nós saímos back também nós estamos live, com é diferente, have mening, de live for direct ministrar. Depois, mais tarde, Luigi Van Eyten, o programa Basta Nos Que, será 2 horas de meio-dia, for de Corsol. Semana passada, nós escutamos Luigi, estava um tono outro do programa aqui, me quer pedir você para escutar. Depois de Luigi, 3 horas de Corsol, nós estamos visti e estamos andando atrás de farandula. Aqui vai passar de coisa no de onde planeta trobe de Libra, sim, nós estamos atrás de farandula para nós dentro, então conversando de farandula, então não duvida que já sabe, once a cop always a cop a schrijf, ela vai já sabe o word 3 horas de Corsol, 8 horas de Holanda, programa com mais opinião de mês de maneira. Bota mira é maneira de o que é bom não segundo me é maneira que estava top den LBD que me que ponto felo me que para Angel ponto amanhã que eu não cosita tem isamente rabo tá aqui que não como FT tempo e lá assim uma hora estava para quando que era ali tu pergunta interessante tá cubo Tremenda pergunta. Feliz noite, Javier. Bom tarde para nós seguir no Corsol. Você é muito interessante passar, verdade? Porque é coisa abai de uma maneira maneira weg onder de tafel, laten we poner assim, né? Então, não tem mais claridade maneira que coisa agora geregeld, mas goed. Pode ele parar no momento que eu dou uma opinião over de coisa aqui. Então, hopi teclis, hopi ele tá atacado, hopi ele tá rabia, hopi ele tá bem riba maneira coisa contra o governo botar, pero você a mim que é bom em realização coisa. A veta não, mas já porta a uma família tipo. Então, eu era por de cruz, eu sim, porque para ter transparência, para sindicato não cana com nefemente de atar não tinha abogado. Mas compreendendo não nós de tipo de situação assim de nosso país. Pero por la nos hacker, nós tem invitado sumamente especial. Não, primeiro nós vai invitado. Permite-me donar, para me finalizar, é aí, já domingo, a war, analisando, o saco do programa mais mirar, mais escutar, mais gostar, riba a plataforma social, analisando, lo vai ter cara que nunca vai me riba entrevista com até aqui. Nunca vai mirar esse aqui. Já domingo, a war, a bawada quem é ali? Sim, mira de quem. Nossa,
Certo. Adorável senhor Leito, Grace. Cita sus leito, parlamentário, lota live junto Pero conosco. mira, constante volta, não? Constante volta, preto em vida, não? Antes, nós não por aí, não? Esnan kuta sinta waki, nós estamos aí a turora, a waki esnan kuta turora, tá sinta, não tá bem isso que nós, então não kuta tá sinta, tá bem, assim na vida tá, não, pero já. Nós assim, nós bem, sungo que papo com nós tá bem para papo com não, toh? Sim, é assim, né? Mas que bem informação aqui. O manhã não tinha espaço para entrevistar o secretário de Estado da situação entre Rússia e Ucrânia. Não também tinha espaço para entrevistar o secretário de Estado. Dus, sim. Ok. Não, você ainda não vem back, você vai bisa aí. A mim tá chama tour, a mim tá punta tour, mim tá punta dois de grupo lo que me tinha punta. Então, é um que está contestar, me tá na exemplo, não? Aí eu um parlamentário de coalição, me tá disse quem me tinha entrevistar de Bacojo. Ela mandou-me docente, tour docente nang aqui, tá curi para entrevista. É não é cojo ainda, é hora para um mês em da casa da piscar, que me tudo tá curi para cojo. A mim tu já não conhecia me tá manda me app mais normal, mas profissional para trabalho se você bem den bem papia de uma entrevista mais normal. Se você bota contestar, eu me tô falar com ele, eu bisami não tá estudando o documento ainda. Passou blijkbaar, mas não, tá agora em coalição, é tudo mais sobre eu compreender. Sim. After the trauma. Sim, que mendi, agora tem oposição, bota compreender da apes no bom mais liemes. Pero, maneira de pensar, a mim tem uma tool, é um que a minha manang bloquear-me. Simple as that. A mim tem mes, anto, bostang mais essa, como se não é a instituição. Pero já domingo hoje, nós necessitamos susleito. Permite-me bisa não ser nandami com ainda vou cooperar, por favor. Então, me saiu flat maneira que tá, me não será. El luna aqui nós não será, o qual que nós gasto de vida exponencial, que mendi nós te pediu vou cooperar com nós distrai top media, até o número de conta que nanang. Mas é fácil mesmo, bota passar o que o boque. A mim te pedi botar essa cielo standard, na minha mundanque publicamente na homem que conhece-me muito chiquito dessa linha já, caso em donação aí na coisa para nós, na minha mendanque publicamente, é apreciar o trabalho que nós está assim, então ela decidi na dona 150 €, e tem uma comida sem ainda, então comida se declarou aqui banda na mais claro como entrada olha que chega aqui na que mendi. Danke na je, eu não quero mencionar seu número, mas custa me senhor mais que estava nos programas de donação recentemente que mendi. Pero nós não chega ainda no qual que nós saca para Bini daarna que nós pedimos abo durante nossa cooperação, assim nós podemos continuar com isso aqui não. Vamos nos invitar a que abo dos pede de ave. Bom, já, a ver, nós vamos pedir tema sumamente importante para nosso país, nós vamos estar reacte pouco riba Corsal, nós podemos apertar, mas riba é macro, economia, que está passando no mundo aqui, mirando o que está passando na Ucrânia com a Rússia, que tem repercussão riba mundo completo para o que está gasolina, gás, etc. Que também está algo nós não sei para permitir riba é macroeconomia. Então, vamos ver. Na minha vista que nossa voorbereid com o Philip Awe, op interessante se não a mim te aconselhar para compartilhar o programa aqui, bel ainda na bisa na waki, o programa aqui também onde não hope bisa leerzam para nós tour. Nós tour to sim FG, então me espera que o abo também lo sim Awe voor o programa aqui. Laten we welkom heten professor Philip Wagner. Wij mogen Philip zeggen? Zeker. Okay. Mogen we Philip zeggen? Oh, dat is een eer hoor. Ja. Je mag ook Henry zeggen hoor, dat is ook een eer. Ja, dit uur mag dat. Ja. Buon tardi, dames en caballeros. Buon tardi, professor. Hoe is het met jou, Philip? Ja, heel goed. Ik ben op Curaçao en dat is zeker nu een van de beste plaatsen ter wereld om te zijn. Dus ik zie hier 2 rijksgenoten helemaal in het donker zitten in Nederland. Hè? Gordijnen dicht en hier schijnt de zon. Ja. Toch triest. Ja, ongelooflijk maar waar. Ja. Maar ja.
Hey, we hebben jou al een keertje, ik denk langer dan een jaar geleden gesproken op het platform. Voor mijn tijd, hoor. Voor mijn tijd. Dus ik zou graag willen dat jij je weer voorstelt aan onze volgers. Wie is precies Philip Wagner? Ja, nou, een bijna 60-jarige hoogleraar hier bij ICUC op het gebied van Global Economy and Governance. Dat gaat dus eigenlijk over de verhoudingen in de economie. Nou, ik kom al sinds 86 op Curaçao en werk inmiddels in de hele Caribiën, alle andere eilanden ook. Daar kan ik straks nog wel wat over vertellen. Ja. In Nederland ben ik de ondernemer achter Wagner & Company. En die heeft hier ook een kantoor op Curaçao, waar we onder meer een governance opleiding verzorgen. Dat doe ik samen met Frank Kunneman. Maar al mijn werk gaat dus over verhoudingen. En ik probeer altijd te laten zien dat economie veel meer is dan economie. Economie gaat eigenlijk over hoe we ons dagelijks brood verdienen en verdelen. Dus dat is wat ik doe. En dat is ook een beetje hoe ik naar de wereld kijk. Ja, ja. Sorry. Nou, eigenlijk wat ik van jou hoor, dan kan ik gelijk met de deur in huis vallen. Ben jij ook een van deze mensen dan eigenlijk? Nou, het is iets te veel eer voor mij. Ik ben wel een nomad. Ik denk dat mensen die mij kennen erg gaan lachen als ze denken dat ik ook digital ben. Het is voor mij een uitdaging om de computer aan en uit te krijgen. Bovendien heb ik natuurlijk een leerstoel op Curaçao. Dus in die zin ben ik ook foothold. Maar ja, ik begrijp het bericht wel. En het is natuurlijk iets wat door COVID versterkt is. Dat mensen denken, als ik toch online werk, ja, dan werk ik dus ook footloose. En dan kan ik het overal ter wereld doen. En kan ik ook gaan zitten waar ik wil. En dat heeft natuurlijk consequenties voor de economische, maar ook de sociale verhoudingen in een samenleving. Er is namelijk een groep die het kan. En er is een groep die het niet kan. En als je kijkt, dat is een van mijn stokpaardjes in het werk naar het belastingstelsel. In oude landen, en dat is Curaçao, en dat is bijvoorbeeld ook Nederland, dan heb je eigenlijk 3 pijlers in de belastingen. Dat is de inkomstenbelasting, de winstbelasting en de BTW. En wat er nou gebeurt, is dat bedrijven al langer footloose zijn. De zogenaamde big techs, daarvan weet iedereen, die betalen eigenlijk geen cent belasting. Hè? Ze vinden ergens iets uit achter hun computer. Ze maken er een business van, ze leveren het uit. En ze hebben ergens anders een holding en daar verzamelen ze het geld. En die dragen eigenlijk geen belasting af. Dus die winstbelasting, die is eigenlijk verouderd en niet meer houdbaar. Nu krijg je ook een groep, dat is die digital nomads, die kunnen zich ook onttrekken aan inkomstenbelasting. En ja, dat betekent dat een steeds kleinere groep, die moet de infrastructuur van onze samenleving, dat zijn de kosten van onderwijs en zorg. Voor iedere regering zijn de kosten van onderwijs en zorg de grootste. En daarnaast geldt natuurlijk infrastructuur. Dat zijn niet alleen onze wegen en onze telecom, maar ook bijvoorbeeld het behoud van natuur. Dus als je nou kijkt naar bijvoorbeeld de plannen om van Curaçao weer iets heel moois te maken de komende jaren, dan zie ik allemaal initiatieven. Maar één ding, daar wordt nooit over gepraat. En dat is de bekostiging van het publieke product waar we allemaal gebruik van maken. En dat is voor mij een key factor. Dus eigenlijk heel simpel gezegd, dit is mooi en ook aantrekkelijk. Maar voor het belastingssysteem van het eiland hebben wij eigenlijk geen winst hieraan. Is het niet rendabel? Nee, wat we hebben dus, wat men hoopt, dat deze mensen geld gaan uitgeven. En dat zullen ze ook stellig doen, want ze hebben een hotelkamer nodig, een mojito en ze willen een Brion biertje drinken. En dat is allemaal heel goed. Nou, dus andere bedrijven die krijgen daardoor inkomsten. Nou, die kunnen daardoor ook weer dingen doen en investeren. Maar als niemand belasting betaalt, gaat het fout. Dus moeten wij, het is helemaal niet erg dat deze mensen geen inkomstenbelasting betalen. Wat mij betreft stopt iedereen op Curaçao met inkomstenbelasting betalen. Ik ben nu even radicaal. Maar waar het om gaat, is dat we dus, en dat is ook weinig geliefd, maar we moeten de BTW gaan verhogen, de inkomstenbelasting verlagen en de BTW verhogen. Want dat betekent dat iedereen die consumeert
betaalt. Of die nou niet zo rijk is, of hij rijk is, of het nou een crimineel is, of een politicus, iedereen betaalt. En we krijgen dus nou groepen die en nauwelijks inkomstenbelasting betalen en nauwelijks winstbelasting, omdat ze bijvoorbeeld hun bedrijf in een holding op Bonaire hebben gevestigd, of in Belize. En dat zie je ook op Curaçao, want elke keer dat ik hier rij, zie ik meer nieuwbouwhuizen, ik zie meer mooie auto's, maar als je er doorheen wil kijken, zie ik ook steeds meer arme mensen. Dus je hebt een tweedeling in die economie en die groeit. Oké, maar meneer Philip, je had een hele goede voorbeeld daarna. Omdat ik vind dat voor de digital nomad een van de belangrijkste issues is faciliteren van een goede infrastructuur. Ja. Want als je nu kijkt naar jullie flow, denk ik dat die mensen ontzettend veel problemen zouden krijgen. Met het internet en dergelijke. Wat voor hun het allerbelangrijkste is. Ja, daar worden ze wel rustig van. Nee, maar dat is waar. En het is dus ook maar dit geeft wel in essentie de spanningspunt aan. Want het feit dat deze mensen komen, is dus een hele goede reden, een motivator om die infrastructuur op te tuigen. Maar daar heb je wel geld voor nodig als samenleving. Ja. Het vraagt bijvoorbeeld de modernisering van de elektriciteitsnetten hier. Nou, en dat geld, daar hebben we belastinginkomsten voor nodig, structureel. En daar zit dus mijn voornaamste zorg. Als we niet willen dat dit een, laten we zeggen, negatief Zuid-Amerikaans land wordt met een publieke no-go area, dan moet je zorgen dat je belastinginkomsten passen bij je private welvaartsontwikkeling. Ja, maar niet alleen dat, meneer Philip. Ik denk dat je ook moet zorgen voor een balans. En wat bedoel ik met een balans? In het verleden bestond onze economie uit middenstanders die de pilaar waren van het economie. Dat doen we niet eens de politieagent, de leraressen, de leraren. Die doen een lening, een hypotheek, die betalen school voor de kinderen. Ja. En de rijken, die namen hun geld naar Zwitserland bijvoorbeeld. Ja. En wat zie je? Je ziet een verschuiving van het middenstand naar middenarm. Dus die middenstanders die hebben ook niet veel om uit te geven. Klopt. En die balans hebben we nu helemaal gemist. En ik denk dat daar moet je eraan gaan werken om weer dat balans terug te brengen. Ben je eens met mij? Ik ben het daar helemaal mee eens. Ik vind het ook een gemis, want ik kom hier sinds 86 en je ziet dus die middengroepen wegtrekken. Bijvoorbeeld naar Nederland en bijvoorbeeld naar Bonaire. Wat daarvoor terugkomt zijn arme mensen, arbeidsmigranten, die hier een iets beter leven krijgen. Nou ja, dat is goed. Wat er ook zijn welgestelde mensen, die komen hier. Ja. Alleen een land, de mensen van wie het land is, die zijn gedwongen te vertrekken, omdat voor hun de kosten goed verhogen. Nou, dat lijkt mij een sociaal ongewenste situatie. Ja. Die is, moet ik eerlijk zeggen, niet heel makkelijk te veranderen. Ik denk dus dat je iets moet doen aan het belastingmodel. Maar waar je ook iets aan moet doen, is aan het verminderen van de bureaucratie en regelgeving voor het MKB. Ik heb het in 2013 al in mijn oratie gezegd dat ondernemerschap is een geweldige emancipatiemotor. Voor mensen die geen baan kunnen krijgen bij de overheid of in het grote bedrijfsleven, die kunnen voor zichzelf beginnen. Mensen die ergens succesvol in zijn, kunnen anderen in dienst nemen. Ik ken hier heel veel jonge ondernemers die heel goed zijn in de creatieve industrie, in de media, in dat soort zaken. En dat is ook gewoon een nieuwe economie. En die verdient meer steun, meer facilitering dan die nu krijgt. Ja, maar dat is ook een en-en situatie. Want kijk, om nieuw geld in te brengen in het land, moet je ook gaan zorgen voor een hele andere ontslagwet. Weet je wel, je moet ook de ruimte bieden dat een werkgever kan zeggen, weet je Henry, ik vind dat je niet functioneert naar behoren en ik vind dat we nu uit elkaar moeten gaan. Ik noem maar iets. Ja. Maar weet je, op het moment dat je vastzit aan mensen die de productie voor jou niet doet op een niveau dat jij het wilt, nou, en je kan niks ermee doen, dan heb je een probleem. Ja, dat is waar. Maar dat heeft natuurlijk wel diepe wortels in de historie. Ja.
Ja, zeker. Wat mensen in elkaar hebben. Hè? Dus kijk, het is namelijk, je kan natuurlijk heel makkelijk zeggen in een flexibele economie, je moet iemand gewoon met een handdruk kunnen ontslaan en dan heeft die markt weer een andere baan. Maar dat vertrouwen moet hij dan wel hebben. Kijk, wat wij als universiteit wel doen, wij hebben enerzijds academische programma's, DBA, MBA, DBA. Daarnaast ben ik zelf directeur van het Center for Social Entrepreneurship. En daar proberen wij dus dingen te doen waar de samenleving op korte termijn om vraagt. En dat zijn bijvoorbeeld ook opleidingen waar nu vraag aan naar is. Dat zijn niet zozeer lange academische opleidingen, maar wij gaan bijvoorbeeld zometeen compliance officers opleiden. Dat zijn dus korte opleidingen die mensen helpen van een mbo, hbo-niveau, organisaties om aan standaarden te voldoen. Die mensen kunnen vervolgens ook zich internationaal inzetten. Want in Nederland bijvoorbeeld is ook een groot gebrek aan die mensen. Dus wij proberen dat platform te creëren. Maar het is net als met de raffinaderij. Ik geloof dat als je een toekomst wil, dan moet je ook afscheid nemen van een stuk verleden. Maar die mensen die nu met hun benen in dat verleden staan, die moet je wel vertrouwen geven in die toekomst. Ja, zeker. En die moet je ook vertrouwen geven dat die deel kunnen uitmaken van die toekomst. Van de toekomst, En dat vertrouwen, dat reken ik net zo goed mijzelf aan, hebben we nog niet gewonnen. Nee, maar dat is een ding, hè. Dat is echt het loslaten van. Dat is zo moeilijk. En als ik me niet vergis, wat u net zei over de belastingstelsels, BTW verhogen en inkomstenbelasting verlagen, was dit niet het plan van de voormalige kabinet? Jazeker. Ja, toch? Die kant op gingen het voormalige kabinet. Ja. En ik zou dus hopen dat dat plan alsnog wordt uitgevoerd. Ik zie namelijk geen andere weg. Het is namelijk voor mij als hoogleraar gewoon een analyse die te maken heeft met de globalisering van de economie. En op het moment dat je belastingen dus lokaal heft, dan sla je alleen maar de groep aan die lokaal werkt. En de andere groep en de bedrijven kunnen zich onttrekken. Dat is onrechtvaardig. Dus je moet dat stelsel veranderen. Nou, en ik hoop dat de nieuwe regering alsnog hiervan de zin inziet. Nou, jullie weten, er is hier een buitengewoon actieve minister van Financiën. Wat zegt u? Er is hier een buitengewoon actieve minister van Financiën. Oké, heeft u mijn achternaam gezien? Dus zet uw naam niet. Ik krijg een beetje pijn in mijn hart. Maar ga maar door. Ik begrijp het, maar goed, hoe dan ook. We kunnen niet de samenleving hervormen zonder het belastingstelsel te hervormen. Nee, En dat tegelijkertijd vergt dat een bredere sociale aanpak, ook in de zin van armoedebestrijding. Want wat is namelijk altijd het tegenargument tegen verhoging van de BTW? Dat is dat mensen met lage inkomens, die besteden al hun inkomen aan de dagelijkse levensbehoeften en gaan dan relatief veel BTW betalen. Nou, dat betekent bijvoorbeeld dat je voor gezond voedsel een lager BTW-tarief moet willen, maar dat moet je wel in je belastingssystemen kunnen verwerken. Nou, zo ingewikkeld is die organisatorische kant, dus daar moeten we echt de komende 5 jaar in investeren. Ja, je zegt het maar goed. Dit vergt dus ook organisatorische capaciteit van de overheid. En ik hoop dus dat het CROHO ook in staat zal zijn om die capaciteit te helpen ontsluiten. Oké, meneer Wagner, vindt u niet dat wij jaren ons te veel hebben geconcentreerd en gericht alleen op Nederland met onze economie? We hebben ons niet uitgebreid gekeken rondom zien in ons gebied, waar echt de mogelijkheden, kansen lagen. Ja, ik heb in 2013 al in mijn oratie geschreven dat het Caribisch deel van het Koninkrijk, die moet zich proberen te ontwikkelen als een hub tussen Europa, let wel, ik zeg geen Nederland, ik zeg Europa. Europa, ja. Noord- en Zuid-Amerika. Als je nu kijkt in je omgeving, waar zit nu de groei? Dat zit in het zuiden van Noord-Amerika, de zogenaamde South Belt. Dus Atlanta, Miami, New Orleans, Phoenix, dat soort plaatsen. En dat zit bijvoorbeeld in een land als Colombia. Nou, daar moeten wij aansluiting bij vinden. En wij moeten ook meer uit de EU kunnen halen. Dat kan ook allemaal. Maar wat het vraagt, en dat is natuurlijk mijn werk ook om daarvoor te pleiten, dat politici doorkrijgen, ik zeg het echt letterlijk zo, dat het niet gaat om omzet, maar om waarde.
Ja. Wat ik voortdurend lees, ik las vanochtend een pleidooi hier in de krant voor 30, zeg maar full-service Amerikaanse hotels zouden hier moeten komen. Bouwgrond voor 30 hotels. Nou, ik ben niet geïnteresseerd als econoom of het er 30 zijn, of dat het er 50 zijn, of dat het er 20 zijn. Maar wat is de economische waarde daarvan? Als dat betekent alleen maar goedkope banen en de winsten vervolgens naar een holding op de Cayman-eilanden. Oh, ja, mijn god. Dat is gewoon niks. Nee, en dit vraagt dus van een overheid zelfbewustzijn in onderhandelen. Ja. Ik ben in mijn loopbaan veel in China geweest. En de Chinese overheid die deed dat ijzersterk. Die zei bijvoorbeeld, nou Javier, nou Henry, je bent welkom. En het eerste jaar, je betaalt geen belasting. We doen alles voor je. Maar het tweede jaar, dan ga je belasting betalen. Het derde jaar moet jij personeel opgeleid hebben op de lokale markt. Het vierde jaar moet je 50% van je inkoop van de lokale markt betrekken. En zo voeden we je op. Nou, en die houding mis ik hier. Ik lees alleen maar, we hebben een reisje gemaakt en er komt een huppelepup investering. En bovendien, daar komt nog bij dat al die nieuwe hotels en uitbreiding van de luchthaven, ik ben er niet op tegen, maar het is wel een aanslag van je ecosysteem, van je milieu. Ja. Dus je moet ook tegelijkertijd investeren in je milieu. Anders wordt het hier onleefbaar. Ik weet bijvoorbeeld een stichting, die is hier bezig met small forests. Nou, wat ik zie, elke keer dat ik hier kom, zie ik meer palmbomen. Ik was in Jansenvat en ik heb het idee dat ik door Miami Beach rijd. Ja, het is precies hetzelfde, ja. Dat vinden de mensen misschien leuk, maar die bomen zijn niet van hier. Die bomen halen water uit de grond. Mangrovenbomen houden water vast. Nou, die stichting probeert small forests, dus dat zijn ecosysteempjes van ongeveer 1 hectare groot aan te leggen. En die zijn cruciaal dat het hier straks geen 43 graden wordt. Nou, dus eigenlijk, staat de regering en dus wij allemaal voor een enorme uitdaging om heel zelfbewust, inderdaad wat jij zegt, Henry, ook naar Colombia en de VS en misschien een paar Engelse landen hier in de omgeving. Juist, die Engelse landen, ja, dat wil ik net benoemen, ja. Die zijn ook in bloei, hoor. Die zijn echt in bloei. En dan gaan we natuurlijk op handelsmissie, maar dan gaan we zelfbewust binnenhalen, gericht op waardecreatie. En we gaan dus zorgen dat via een goede BTW iedereen die hier iets koopt ook belasting betaalt. En dat moet dan leiden tot een economie waarbij dus het publieke belang, dus dat gaat om onderwijs, zorg, milieu, infrastructuur, financierbaar is. Nou, en dan kom je op de grootste uitdaging en dat is het onderwijs. Het drama wat je voor je kan zien, en dan kijk ik ook even naar Aruba, wat ik verder een fantastisch land vind, maar dat je hier straks een enorme economische boom krijgt, hè? Groeicijfers tussen de 6 en de 12%, maar dat het vervolgens alleen maar migrant workers zijn die daar invulling in geven. Ja. En nou heb ik niks tegen migrant workers, want die hebben dan een wat beter leven, maar de mensen hier verdienen ook een leven. Maar dat betekent dus, dan begint het, iedereen heeft het tegenwoordig over diversity en inclusivity, maar ik zeg het is omgekeerd. Het begint met inclusiviteit. Eigenlijk moet je dus zorgen, het begint echt bij de moeder- en kindzorg, dat vanaf het moment dat er een embryo is, dat die niet uitvalt. Daarom is het ook zo belangrijk dat hier nou gewoon een mooi top ziekenhuis is. Curaçao Medical Center. Nou, dat embryo, dat wordt op een gegeven moment een kindje. En dan gaat het dus om moeder- en kindzorg. En daarna gaat dat kindje, die gaat naar een of andere vorm van dagopvang, al dan niet, en dan naar school. Nou, die eerste 10 jaar, die zijn bepalend voor het soort burgers dat wij straks krijgen. En we moeten dus niet alleen maar spreken over investeringen in de economie voor werkgelegenheid voor morgen. We moeten ook investeren in de burger van over 10, 15 en 20 jaar. Juist. En daar, voor mij ligt dus het moeilijke is als je politiek... Lange termijn. Ja. Exact. En je moet de korte termijn doen. Voor mij is de korte termijn is toerisme. De middellange termijn is diversificatie van de economie. Ja. En de lange termijn is dat je dus je onderwijs en je milieu in moet investeren. En een goede regering, die moet alle 3 tegelijk doen. Ja, maar wat ik hoor over onze economie en over het hele bijbouwen van hotels en alles, is dat wij kunnen geld gaan lenen om te ontwikkelen,
Ja. En dan denk je van, oké, lenen, dat betekent dat de volgende generaties vast gaan zitten aan het betalen. Wij zitten nu nog steeds vast aan het betalen van voor 10. Maar ik hoor niet wat u nu zei van, oké, diversiteit qua economie. Ja. Dat hoor ik niet. Nee. Of misschien hoor ik iets verkeerd, maar... Nou kijk, lenen is op zich niet fout. Echter, door te lenen moet je dus een leverage creëren, een hefboom, waarmee je een waarde creëert, waarmee je vervolgens de lening meer dan terug kan betalen. En ik ben natuurlijk bang dat in de huidige investeringsconstructies die leverage helemaal niet ontstaat. Nee, dat zijn gewoon mensen met kleine baantjes. En vervolgens krijg je een overheid à la Aruba, die zucht onder een enorm financieringstekort. En dan krijgen we straks ook nog een stijgende rente. Want in de wereld zal de rente stijgen door al die mondiale problemen die er nu zijn. Nou, dat is een scenario die je niet wil meemaken. Dus we moeten nu veel kritischer zijn op al die investeringsvoorstellen. Ja, maar u heeft het zo net ook heel netjes geformuleerd. Dat is een van onze grootste valkuilen dat we hebben, zeker op Curaçao, Philip Wagner. Dat is dat wij denken, oké, wij zetten 10, 12, 15 hotels en dat is booming. Ja. Terwijl het is geen en verhaal. Wat bedoel ik met en verhaal? Je krijgt dat de lokale bevolking, alleen busboy, bellboy, alleen in de laagste functies komen ze terecht. Ze werken 40 à 50 uur per week. Ze verdienen bijna niks. Minimumloon. Maar de baas van het hotel verdient alles. Ja, en dat is mee dat we weten, oké, we willen ons ontplooien in hotels en toerisme. Maar zorg ook dat wij onze mensen ook voorbereiden en goed onderwijs geven, zodat hun ook een middenkaderfunctie kan fungeren. Ja, ik ben het helemaal met je eens, omdat als je kijkt naar die lagere functies, er zijn gewoon, het moeilijke is in de wereld, naarmate een land armer is, worden er meer kinderen geboren. Nou, dat betekent dus dat er op de globale arbeidsmarkt een oneindige voorraad goedkope arbeid is. Ja. Nou, en daar moet je het dus niet, ja, daar moet je het wel van hebben, maar dat is niet waar je van moet ontwikkelen. Dus ik ben dus ook niet tegen die hotels, maar ik zie dus als grootste uitdaging dat het onderwijs voor, laten we zeggen, 0 tot 15-jarigen moet volledig opnieuw ontwikkeld worden. En daarbij moeten we ook nadenken in welke talen dat moet gebeuren. Ja, dat is een goede. Want de wereld is niet meer zoals die was. Ja. En we hebben nu heel veel, ik wil heel voorzichtig zijn met het woord institutionele discriminatie, maar we hebben wel heel veel onzichtbare mechanismes die dus zorgen dat je bij het stoepje eindigt en niet bovenaan de trap. Dat is een goeie. Ja. Dat is een goeie. Inderdaad. Ik wil even teruggaan naar groeistrategie. U kent dat natuurlijk. Ja. Kan u zeggen waar het misging daar met de groeistrategie of groeiakkoord? Kunnen wij vinger daarop leggen? Jawel. Maar is het inderdaad misgegaan? Want dat moeten we ons afvragen. Is het inderdaad misgegaan? Het is niet misgegaan, het is gewoon niet gebeurd. Ja. En, ja. Kijk, een van de dingen, laat ik het zo zeggen, we zijn op Curaçao heel blij als onze korte termijn eer gered is, die avond de zon weer ondergaat en we er een mojito bij kunnen drinken. Ja, en de rest, we zien het wel. Ja, precies. Dus als er op een gegeven moment de shine in your face is het oké. Maar het omzetten van een visie en een plan in een mechanisme, dat is natuurlijk hartstikke moeilijk. Ik verwijt dat ook niemand, maar het is gewoon niet gebeurd. Nou, en als ik dan nu kijk naar het COO, nou, dan hoop ik dat het wel gaat gebeuren. De vraag of het COO nou een goede of slechte construct is, dat laat ik even achter me. Voor mij is het een feit dat het er nu is. Maar ik denk dus dat er
nou, een paar dingen moeten gebeuren die nu nog onvoldoende. En dan zeg ik, dat is dus het belastingssysteem moet anders. En je moet dus een totale inzet gaan plegen voor alles van embryo tot 12 jaar. En je bent er dus niet als je alleen een diverse economie hebt. Want de lieden die nu een beetje slim zijn, die zeggen we moeten hotels bouwen. Nou, als je een economisch intellectueel bent, te zeggen we moeten een diverse economie hebben. Maar dan zijn we er nog niet. We moeten de publieke sector financieren. Ja. En we moeten onze toekomstige burgers ontwikkelen. En we moeten ons ecosysteem zich laten herstellen. Ja. Nou, en dus met andere woorden, ik vind ook de huidige plannen onvoldoende. Nou, weet je ik heb mijn vraagtekens wat betreft Kogel. Waarom? Omdat ik denk als je zoiets neerzet en je zegt oké, het gaat gebeuren in 6 jaar. Oké. Na 6 jaar, wat zijn de targets? Na 6 jaar is de armoede is weg, is geen armoede meer. Iedereen heeft een baan. Infrastructuur is alles goed. Wat is de target? Wat wil je bereiken? Hoeveel geld ga je gebruiken? Dat mis ik. Weet je wel, want er wordt iets neergelegd. Je wordt 6 jaar aan vastgemaakt. Maar je weet niet precies na 6 jaar wat gaat gebeuren. Wat vind je daarvan? Nou ja, kijk, het COHO is natuurlijk een soort tangbevalling geweest. En dan ben je al blij als het kind er is, ondanks dat het er beschadigd uitziet. Ja. Dus met andere woorden, die dingen die jij nu zegt, die hebben we nog helemaal niet. Er staat alleen maar dingen als voor een visie wordt een plan gemaakt, voor een plan voor de stuurgroep. Dus we zitten helemaal op het procesniveau. Nou, nu ga ik zeggen dat het niet eerlijk is in een globale samenleving om te zeggen dat de overheid alles moet doen. Dus ik ga hier, vanuit deze positie, ga ik niet de huidige regering of de vorige of de volgende of de ambtenaren alle schuld geven. Wat ik zeg is dat je de samenleving moet faciliteren dat die dat zelf gaat doen. Ja, dus het ondernemerschap is belangrijk. Ja. Het onderwijs is belangrijk. En wat dan belangrijk is het onderwijs van onderaf. Ik ben kritisch over wat ik lees over een koninkrijksuniversiteit. Wij hebben op verschillende eilanden. ICUC heeft een Amerikaanse accreditering. De Universiteit van Aruba is een uitstekende universiteit. Dus ik zit daar niet op te wachten. Ik zit te wachten op een revival van het basisonderwijs. Ja. Ik zit te wachten op ondersteuning voor moeders, vooral moeders, voor de eerste 4 jaar van hun kinderen. Daar moeten we het verschil gaan maken. Ja. Waar trouwens ook belangrijk is technisch onderwijs. Ik ken de directeur van Damen Shippard en die zegt, ja kijk, die hoge functies, die zijn het probleem niet, die vliegen wij wel in. Maar als wij geen MTS'ers hebben, kijk, vroeger kwamen al die MTS'ers, die hadden hun opleiding bij de ISLA gehad. Maar ja, die ISLA ligt nou stil. Ja. Op het moment dat we dat niet meer hebben, dan hebben we ook geen scheepswerven meer. Nee, natuurlijk niet. Dus dat heeft dus mijn eerste aandacht, dat is het onderwijs. Nou, om te beginnen tot 4 jaar, dan tot 12 jaar en dan tot 16 jaar. En universiteiten, met alle respect, ik hoor er zelf bij, die redden zich wel, die zijn voldoende sterk. Leg de prioriteit bij het basisonderwijs. Wauw, dit is mooi om te horen van niet-lokale persoon, laat me het zo zeggen. Nou, ik vind het belangrijk hoor, om te zeggen, want dit wisten we ervan. En ik weet niet waarom wij geen aandacht eraan besteden. Want kijk, weet je wat mij een beetje dwars zit, Philip, wachten? We hebben allerlei plannen, maar die plannen die worden niet goed uitgestippeld. Want kijk, nogmaals, als we terugkomen op Sanders bijvoorbeeld. We wisten niet gisteren dat Sanders zou komen. We wisten vanaf vorig jaar, het jaar daarvoor. Dus we hadden tijd om genoeg mensen klaar te stomen om door te stromen voor een baan. Ja. Maar we hebben het gewoon niet gedaan. Nee. En nu zitten we met elkaar. Maar de vraag is naast wat hij zegt, wij hebben nu, denk ik, 11 jaar lang hebben we het over het Merit Courtyard. Hebben we ervoor voorbereid? Personeel mee voorbereid? Nee.
Nee. We hebben denk ik ongeveer 20 jaar lang over Hotel Hard Rock in Pietermaai. Willen we ook bouwen. Nog steeds een zandplaat, ja. Ja, het is nog steeds grond. Maar wij maken mensen niet gereed om te gaan werken. Ja. Maar dat zijn toch de toekomstige plannen van het eiland. We hebben dus niet iets in de samenleving dat we elkaar daarin vinden. Dat het onderwijs en het bedrijfsleven. Dus dat is een heel belangrijk punt. Misschien is het nog wel even aardig om te vertellen. Er zijn 2 onderwerpen die wat aan de flank hier zijn. Wacht, Company geeft samen met Teamis, dus Frank Kunneman en ik, geven een course Governance, Context en Leadership. In die course zitten vooral mensen uit maatschappelijke organisaties, overheid, NV's. Wij denken als we daar het bestuur versterken, dat we dit soort verbanden kunnen gaan leggen. Want dit kunnen we niet allemaal van de overheid vragen. En die verbanden en dat vertrouwen over en weer, dat ontbreekt dus wel. Daarnaast zijn wij bezig met een programma, FINEC General. FINEC is beteugeling financieel-economische criminaliteit. Nou, stond vandaag weer op de digitale krant hier dat er veel high-impact crimes op dit moment op Curaçao zijn. Het punt is, als je iemand die iets heeft uitgevreten in de bak zet, dat is de beste manier om een recidivist te bouwen. En voor de lange termijn gaat het dus, natuurlijk is punishment een laatste middel, maar ik heb het 5-vingermodel ontwikkeld en dan is punishment is de pink. En voor de pink heb je de bijbeugstrategie, je hebt de barrière-strategie, je hebt de preventiestrategie en je hebt de ontwikkelstrategie. Nou, en dan zie je dus dat je naast onderwijs moet je altijd een vluchtstrook hebben voor mensen waarmee het wat minder lukt, die wat meer ondersteuning, die wat meer bijbeugen. Ja, dat heb je ook, ja, zeker. En dat is een lange termijn kwestie. Want wat gebeurt er nu? Vanuit Nederland wordt natuurlijk voortdurend geroepen dat wij op de korte termijn criminaliteit moeten. Het gaat er van alles gebeuren. Hè? Er komt meer OM, meer kustwacht. Nou, dat zou zeggen, ja, dat is net als met die hotels. Het is niet verkeerd, maar het is niet voldoende. Ook een minder criminele samenleving maken is gewoon een 15-jarig investeringsprogramma. Ja. En dit vraagt dus politieke moed om te zeggen, dames en heren, we doen dingen op de korte termijn, de middellange termijn en de lange termijn. En je moet eerlijk zijn, wij hebben dus niet over 6 jaar een samenleving waarin iedereen werkt met een up-to-date infrastructuur en digitale veiligheid. Dat gaat 15 jaar kosten. Ja, maar je moet wel zorgen dat je betere mensen creëert. Ja. Maar om die betere mensen te creëren, om die betere mensen te creëren, gaan we weer moeten gaan investeren in dat embryo tot 12. Ja. Dan moeten we weer naartoe, dan gaan we weer richting onderwijs. Ja, maar daar begint het. Ja. Er zijn modellen in de wereld, die heten criminal graduation. Dat is het levensloopbaanpad van criminelen. En dan zie je dat dus die criminele organisaties hebben het loopbaanpad beter voor elkaar dan wij hier in de legale samenleving. En dat is dus precies het probleem. Dat geldt in Nederland overigens ook. Dat jongeren die worden al vanaf 10 jaar, beginnen die dus hun eerste uitkijk- en transportklusjes te doen. Hè? Met het bezorgen van coke en dat soort zaken. En die gaan verder op die ladder in die organisatie. En die hebben altijd cash. Nou, daar moeten we dus modellen naast zetten. Verwachten. Iets heel... Ja, dit is een anekdote. Ik heb een paar collega's. Die is een paar keer op vakantie... Die zijn 2 keer op vakantie geweest op Curaçao. En ik heb hun aangeraden, mensen, jullie moeten tussen de lokale bevolking, daar voelen jullie de spirit, de emotie, dus daar moeten jullie zijn. En die kwamen terug en die vroeg mij, maar Henry, een vraagje, niet persoonlijk aannemen. Ik zie Chinezen, ik zie Indianen, ik zie allerlei mensen met een winkel. Zijn jullie geen entrepreneur? Wat is er aan de hand met jullie? Dat jullie geen eigen bedrijf hebben? Wat is er aan de hand, Philip Wachter? Waarom beginnen wij niet onze eigen winkel of ons eigen bedrijf? Valt dat niet op? Ja, dat valt enorm op. Als je alleen al kijkt naar hoe de Chinezen de retail in handen hebben bijvoorbeeld, dat valt enorm op. Ja. Ik weet niet waarom. Kijk, mensen komen dan
verklaringen die gaan tot aan de slavernij terug. Maar Ja, ik weet dat niet zeker. Ik weet dat niet zeker. Wat ik wel weet, is wat jij ook zegt, is dat het zo is. En ik weet ook dat hier veel mensen zijn met goede ideeën. Nou, wij hebben bij ICOC een entrepreneurship class. Ja. En wat ik dan altijd tegen die mensen zeg, ga exporteren. Mijn motto is: maak een wereld groter dan jezelf. Want anders gaat namelijk de ene startende ondernemer wordt een consultant van de andere startende ondernemer en dan draaien we een kringetje rond. Dus kijk, om ondernemer te worden, daar is veel onderzoek aan gedaan in San Francisco. Voor alles in het leven, kinderen kijken naar voorbeelden. En de mensen van hier, de Antillianen, hebben dus niet zoveel voorbeelden van ondernemerschap. Dat moet je ook gewoon leren door af te kijken. Ja, maar ik denk het heeft ook een beetje te maken met trots. In de zin van, hun zijn bang om te falen. Want dat zit heel diep in ons. Het gevoel van, ja, ik ga dit niet doen. Want als ik faal, ja, gaat iedereen me uitlachen. Dan tel ik niet meer. Ik denk dat ook een rol speelt in onze cultuur, denk ik. Het zou heel goed kunnen. Het is risicolozer om een lease te nemen voor een nieuwe auto en daarmee rondjes door de Breedstraat te gaan rijden en te laten zien dat het je goed gaat. Dan een onderneming te investeren, 3 keer op je bek te gaan, dat is waar. Ja. Maar we hebben in onze entrepreneurship class wel mensen, dus 1 mevrouw, die is begonnen met sieraden te maken en die exporteert ze nou over de hele wereld. Het kan wel. Wow. Maar wij moeten dus, je brengt mij wel op een idee, wij moeten mensen voorbeelden gunnen. Ja, denk ik ook. Niemand leert zonder voorbeeld. Het is namelijk heel gek. Ik heb nooit begrepen, op school, daar zeggen ze dat je niet mag afkijken. Dan word je uitgesloten van het examen. Maar in de samenleving, kinderen kijken af van hun ouders, hun broertjes, hun zusjes. We doen niets anders dan de hele dag afkijken. Nou ja, ik snap je wel, ja. Je leert ook thuis en op school dat je niet zomaar een windje laat. Ja. Maar toch, als minister zijnde doe je dat toch wel in de auto. Ja, iedereen heeft een beetje een dubbele moraal. Ja. Hey, even richting het einde van ons programma. Ik wil even vragen. Er was zo'n denkwijze. Ja, Knops die gaat zo weg. Dus we rekken dit proces over Kogo nog even. En als Knops weggaat, dan krijgen we toch een aardige dame. En dan gaat alles veranderen. Klopt dit gedachte, denk je? Dat denk ik niet. Nou, ik denk dat het voor een deel klopt. Ik denk dat er een aardige dame gekomen is. Ja. Dus dat klopt. Ik hoop ook dat er dingen gaan veranderen. Maar niet in de zin van verslappen. Kijk, ik hoop dat deze aardige dame met alles wat er is een doorstart maakt. En ik hoop dat de bal die we nu neerleggen, om vooral ook naar de midden- en lange termijn te kijken en eerlijk te zijn, dat die wordt opgepakt. Maar ik denk niet dat het construct wordt teruggedraaid. Oké, maar verder vind je niet? Want we hebben een duikje gedaan in die kogel. En ik moet je eerlijk toegeven, ik vind het een hele moeilijke, ingewikkeld juridisch document. Dat zo'n belang heeft voor een land als Curaçao. En dat mensen het niet helemaal inhoudelijk kan begrijpen. Want het is best ingewikkeld. Al die passages in die kogel. Als je het ziet, je moet het zeker 4 of 5 keer lezen. Elke keer krijg je een heel andere interpretatie. Ja. Wat vind je zelf van, eerlijk? Nou, kijk, de COHO is een paardenmiddel. Nee, maar de essentie van de COHO is dat Nederland niet zegt wij geven geld. Maar Nederland zegt wij gaan samen met jullie, gaan wij dus managen die ontwikkeling. Nou, ja, dat paardenmiddel, dat heeft dus via een soort tangbevalling, is er nu een kind geboren. Maar ja, dat kind moet wel opgroeien. Dus ik hoop dat de nieuwe staatssecretaris daar een rol in kan spelen. Dat er dus een vertrouwen kan ontstaan dat we met elkaar kunnen beginnen. Want kijk, we hebben nog niks. We hebben alleen maar papier.
En ik zou dus een aantal dingen die ik heb genoemd nog aan de plannen willen toevoegen. En ik zou dus willen dat het middenbedrijf en het onderwijs ook partner wordt. Want anders dan hebben we zometeen geen mensen om die economie invulling te geven. En daar heb je een schakel gemist. Je mist zeker een schakel. Heb je een schakel gemist. Ja. Je hebt niks aan lege gebouwen. Ja. Ja, 100%. Dat is inderdaad zo. Ten slotte, want jij hebt wel wat inzicht over de economie van andere eilanden. Welke van de eilanden denk je van, oké, dit gaat de goede kant op? Het is booming bass, zeker. Nou, ik zou zeggen, heb je nog even, maar ik denk niet zo lang. De vraag is namelijk, wat is goed? Ja. En ik kijk nooit naar economie alleen. Als ik naar Sint Maarten kijk, dan vind ik dat een geweldig land onder hele rare condities. Nou, dat is 100%. Met sommige huwelijken ook zo. En dat is niet erg, zolang je dat maar weet. Ja. Als ik naar Aruba kijk, dan vind ik het geweldig dat er zo'n enorme proudness is van wij zijn een land, de status apartis. En we hebben weliswaar een hoge schuld, maar we gaan het maken. Daar is een lange weg te gaan, maar die willen. Ja. Als ik naar de BES kijk, dan zie ik daar dat er door het lot van de geschiedenis een enorm ongelijk level playing field is gedaan. Nederland stopt ontzettend veel geld in haar showcase. Ja. Het gevolg is dus dat je heel veel resources wegtrekt uit Curaçao. Ja. Het gevolg is ook dat je een enorme bouwexplosie hebt in de BES. Ja. Ik denk niet dat dit zo had gemoeten. Ik vind eigenlijk, zet ik heel veel goede kaarten op Curaçao. Want Curaçao is in zekere zin too big to fail. Je ziet ook enorme Amerikaanse investeringen in Curaçao. Je ziet ook Nederlandse investeringen in Curaçao. Wat ik ook heel sterk vind, Curaçao is ongeveer zo divers als Manhattan. Het is een totaal andere samenleving. Nou, als we die dingen, het feit dat dus buitenlanden houden van Curaçao en het feit dat het zeer divers is, als we dat nou zouden kunnen koppelen aan kracht vanuit het land en geen verdeeldheid vanuit het land, dan zou het wel eens iets heel moois kunnen worden. Maar Philip, laten we heel eerlijk wezen. Raffinaderij. Weg. Venezuela, het probleem van Venezuela. Met al die toeristen die kwamen in onze vrije zones. Al die vliegmaatschappijen vanuit Venezuela die naar Curaçao kwamen. Met zoveel toerisme. We hadden heel veel te verduren. En we still standing, brother. We still standing. Precies. Kun je dat voorstellen? Ja, nou ik zie het. Curaçao is too big to fail. Dus ik ben best positief over de toekomst. Ja. Maar dan wel met ernst voor het onderwijs en ernst voor de ecologie. Die dingen mag je niet fout doen. Ja. Wat vind je van het manier dat wij onze studenten gebruiken op de eilanden om hun te bonjouren naar Nederland? Die gaan allemaal studeren. En bijna 80% die komt niet meer terug. En als je ziet ook de sterkte, de capaciteit van jouw geleerden van het eiland, die vliegen allemaal weg. En je hebt niet de capaciteit om hun terug te halen, om jouw eiland voor lange termijn te gaan helpen. Wat vind je daarvan? Nou, dat vind ik een heel moeilijk punt. Kijk, ik kan wel zeggen, dit is ongewenst, maar dan trap ik een open deur in. Maar ik vind niet dat je mensen moet verbieden zich te ontwikkelen. Dus ik vind dat je dat niet moet doen. Het enige wat je kan doen, is in die economie wat mogelijkheden scheppen. Dat het wel aantrekkelijk is voor die mensen om terug te komen. Ja. Ik ken natuurlijk mensen die wel terugkomen. Maar dat vraagt bijvoorbeeld meer toch die mogelijkheid om remote te werken. Het vraagt meer ruimte voor ondernemerschap, ook fiscaal. Het is een realiteit dat ze gaan. Ja, en natuurlijk, als ICUC werken wij keihard aan goed onderwijs. Dat mensen hier ook kunnen studeren. Dus je kan een aantal dingen doen, maar je leeft in een global economy. Ja. Oké, maar wat ik ermee een beetje bedoelde is, kijk, de regering moet gaan zorgen voor lange termijn ontwikkeling. In de zin van, kijk, tussen nu en 10 jaar, ik noem maar iets, heb je 10 advocaten nodig. Ik heb 10 ingenieuren nodig. En vanuit daar ga je mensen voorbereiden. Weet je wat, dan weet je, oké, ik stuur 80 mensen, maar ik weet, ik ga zorgen dat 40
moet terugkomen om ons te helpen. Zo ga je plannen voor de toekomst. Ja. Vind je niet dat we die richting moeten gaan? Ja, wij kunnen dus heel veel leren van de Chinezen hoe die dat doen. Die gaan ook overal ter wereld studeren. Maar die gaan terug naar hun land. Niet alleen met kennis, maar ook met een netwerk. Je zou misschien op die manier als overheid studiebeurzen kunnen aanbieden. Dat je zegt, nou, je mag studeren in Amerika, in Nederland, in Colombia. Wij werken als ICUC samen met de Universiteit van Extranado in Bogota. Dat is een fantastische universiteit. Dus om te studeren hoef je niet naar Nederland. Je kan ook op andere plaatsen studeren. Dat is ook in het belang van Curaçao om dus diversiteit hier binnen te halen. Ja. Niet alleen maar mensen die in Leiden hebben gestudeerd. Dus, of in Tilburg. Dus met andere woorden, je zou met een studiebeurzensysteem kunnen gaan werken. Ja, dat vind ik echt voor de toekomst, hoor, inderdaad. Heel mooi is dat, ja. Javier. Ja, ik zei dat was ook mijn laatste vraag toevallig of ICUC ook digitale les geven, laat me het zo, colleges geven. Dus dat is ook zo. Ja. Ja. Offline, online. We zijn ook de corona uitstekend doorgekomen, wat dat betreft. Ja, nou, fijn om te horen. Hey, ik moet je bedanken. Ik kijk even naar mijn aantekeningen. Ik denk dat we heel veel hebben gesproken. Bijna alles kan ik even doorstrepen. Het gaat bij mij blijven hangen over dat embryo tot met 12 jaar. Dat gaat echt bij mij blijven hangen. Ik ga een beetje de zeurpiet worden binnen de media met dat verhalen richting politiek. Want we moeten echt daar wat gaan doen. En het BTW verhogen en inkomstenbelasting verlagen. Ja, en ondernemerschap bevorderen. En voor de ecologie. Want als je hier zoveel meer bouwt, dan moet je ook doen voor de ecologie op het land en in het water. Anders komt het niet goed. Ja. Ja. Nou, met jouw woorden, ik ben ik even het nummer van de directeur van Carmabi gaan achterhalen. Ik heb het net gekregen. En die ga ik uitnodigen voor de volgende interview. Ja, ecologie is belangrijk. Ja. Dan ga ik zeker kijken. Dat lijkt me heel goed. Nou. Masha, dank je. Ik vond het weer heel plezierig. En trouwens, even, dat mag wel gezegd worden, voor de komende verkiezingen in Groningen, voor wie ga jij stemmen? Ik stem op Antje Diertens. D66. Oké, dan weten we dat. Ja. Tot ziens allemaal. Tot ziens. Dank u wel, fijne dag. Ja, het tremendo-programma, douche-programma. Amém. Douche-programma. Agora vai gostar mesmo. Então tem uma pergunta sobre muito interessante para a maneira como está pensando, e você ela papi algo muito importante, Javier, como apreciamos já, de importar poner 30 hotel, então bom mesmo como país não está aprovechado de, mas como de 200 euros a cá mandar fora, bom eu ter é bom na massa inferior. Unta algo como vou na broma com ele. Het een gosto pisar seguro. A mim te espera com nós. Coetene, anto basi algo. Te word que me tenha app mesmo que não gasolina que sube com 4 cent, diesel com 4 cent, correndo sube com 1 cent, água sube com 32 cent, gas grande. Na coção? E daqui da mescos 80 com 16 florin. Então notícia de criollo. Over de macro-economie, lo que está pasando na Rusland com Ucrânia. Passou prijs, model prijs die com waarschijnlijk gasolina de bira. Não está weg, hermano. Se coisa que siga aqui 18 dias, não está na 4 euros per liter. Ayer de noite, maar bedenken de noite 10 soort passar naar Duitsland. Je pode vir Den Haag awe. Normalmente, bom, mensen komen te broma com 4, com 5. Ano passado, de mesmo período aqui de winter, me estava tendo 24 para 28, Henry. No, 25. Juist, 28. Me estava tendo 24. Henry, ayer me atende para 88. Já se vê. Na Duitsland. Que mendi. Ora mi tabatinana, ora mi sabe horário, ora certo acaba o programa. Mi dico ne nos a passou bosa aqui mi kemendi. Passou eu gosto de pisar.
Sim, então ora em Holanda também bula, a WAC também bula 2,20 seguro para começar. Sim. Para começar, um custo feio, irmão. Mita home hard fast. Home hard fast, seguro. É coisa que não também vira mais fácil, vira mais difícil que tá. Por cierto, la gami bisa nós ainda não minosa kusi manhã nós não pode chegar toch para a experiência mi tá aqui não gasto mente acaba, pero mi a compreender que medida de seguridade basta forte, basta extremo. Entre outros secretários de Estado eu isolo, não durante a declaração passou eu tenho que sair e dentro um outro compromisso mesura e para base de seguridade evitar o pagamento para fora. Maneira acostumada com ele. Sim, teoria para bontinho, bom trabalho, custo, bom trabalho, pode nada de bom, não? Cansa por custo. Mita que não acaba da cruz, mita cruz cai agora aqui. Ok. Que me impôs outro mais que me não. Não, o estúdio é bonito, amor. Sim, amor. Estúdio, amor. Sim. Na me agradeci ene que está seguindo nossa olhada aí. A hora ela tem nos bisa over de donação para bindimento de nada aqui, mesmo de ata enorme na aqui, então ela faz donação mesmo na nós. Agora aqui que me na me agradeci ela para sombra com essa que não segura coisa de apreciar. Ela passa 75 euro que me deu o que eu bisa já, mas cobri a câmera que me digo do meio aqui. Deus bendicione, que está. No, en que mi saque tu viene que en que me dice nombre. No, mi saque tu viene que gusta. Dios bendicione de pedaço. Su humildez como gente te pone que sempre está assim, sempre. Vou conhecer você também, mas sempre está assim aqui. Que me diz Deus bendicione a verdade e isso não que te diz, ok, nós estamos fazendo bom trabalho. Se você também que dona, a se você não livremente nós está apreciar isso aqui imensamente. Vale a pena. Isso aqui não chega na final de nosso programa para AWE, de nosso programa para AWE. Tu conhecia a Diana aqui, Javier? Ablief? Quem conhecia a Diana aqui? Não, aqui dá no Spectrum. Ok. Dá no Spectrum. Amanhã me ainda de mês. Rijksminister da testa no leu com nós por tá presente. Depois, amanhã que eu que Tico tem, e não há essa aqui Tico tem, pero depois se Tico 2 horas de dia, se torna Holanda, Luigi tem. Luigi também tem o programa basta nos que. Depois de sei, 8 horas, nós temos Kings of Hits. Tem Kings of Hits, verdade. Sim, Kings of Hits, amanhã diz que. Então, amanhã nós temos presente novo junto conosco, bom novo. Que me visto muito novo, para quem está mais jovem, tá, pessoal? Sim. Amanhã, Cheryl está join nos do programa de manhã com diz que. Então, também nós temos, ora, já sabra, ora, amigo, de Tuma Liber. Nós temos nosso colega Angel. Tuma over once a cup, always a cup. Esse aí está é tremendo programa de já sabra. Anto mais claro para nós ser assim, man. Não, me está ganhando. Porque me de Leo atrás eu vou lá assim mesmo foto. Primeiro com Angel, Leo disso escolpa muito. Leo, mas bise para cuidar aí. Leo está se tu consumir essa maneira tico. Tu consumir essa sana, que me está fly, me está o link, me está tu coisa. Que me automaticamente involucrar com o programa também, escosko é aqui também. Yolanda Fanaita também. E me está tudo seconang. Que me está menos involucrar com o programa, você está podendo me lubidar no que me desculpa, me pede desculpa aí publicamente, se você não me não menciona Lio o programa já sabe, cordami, você acordami. O Lio te esse torgo su bailes, anto 8 horas Angelo te aí com once a cup, always a cup. Já domingo wake up and smell the coffee com também tá Lio tá tudo completo. Anto depois de já domingo aí nós tem é bom. Nós tinha bom, se te sus leite do grosso. E me tá buscando disco. Sim, analisar, podemos analisando, não la que zona, não. Não, mas me tá buscando disco de que governo vamos hoje? Achei até aqui, não me lembro se aqui onde rato bolsão. Analizando, com Henry Menke e Javier, riba entrevista com analisando, caminda tá analisar turcos, tá actual, analisando, com Henry, com Menke, com Javier, riba entrevista com crítico esquerdo. Que tal, você? Então você, Como diz?
tremendo então. Sí, es cierto, seguro. Ya domingo award. Ese lo está analizando. Anto más claro. No me voy a decir nada. Ok, sí. Más claro también. E a Luna não está clara, não está em casa de Luna, outra coisa? Sim, que não seja aluno outra vez. Luna não está em janeiro, solia. Janeiro salia, tremendo. Janeiro solia, nós estamos de Bacojo, é sua jamaica caia fo. É sua jamaica bisa me tudo união, ela em união net no momento aí. Mas não sei como tem jamás trouxe. Jean Cleopa. Jean Cleopa, sim. Na me manda Sheldry mensagem ao olho que me soa. Quem está no engano e papi com ele para missar que está disponível que ela respeita. Também que está o único a cana de stap dan die kogel bem arriba. Então bem interessante para por intercambiar com ele. Quita seu pensamento e kogel 2.0 aqui me também. Então eu acho que me põe, mama na Sheldry app hoje aqui. Camina me pedir saludos parlamentario, nós podemos entrevistar o chamar sobre 2 horas de Bacojo. Que mendi nós estou guarda esse aí modo que nós podemos e detalhes estão se nós podemos entrevistar. Coisa que dentro da word aqui não está ordenar Silvânia para rectificar. O Willem está com o dem primeira instância de coisa decidir que não está ordenar Silvânia ministro de finanças Silvânia para rectificar sua expressão tocante ex-jefe de gabinete. Se trata de uma expressão que Silvânia arrasta de sua página de Facebook enquanto acordo de tarefa que o acordo será na 2021 entre o ministro de Finanças anterior e a companhia de ex-jefe de gabinete e expressão enquanto envolvimento de ex-jefe de gabinete em projeto de otimização do Departamento de Imposto. Para lo que se trata de expressão tocante de acordo de tarefa, corte está busca que no momento que a expressão acordo assim, estava de insuficiente base válido para essa aqui, mirando de maneira irregular que o acordo aqui entre o ex-jefe de gabinete e o ministro de Finanças anterior a ser realizado. Corte chega na conclusão que a expressão de Silvânia não pode qualificar ilícito. Para lo que se trata de expressão tocante de envolvimento de ex-jefe de gabinete em projeto de otimização, corte está busca que a expressão aqui para assinalar que essa aqui não está ilícito contra o ex-jefe de gabinete, já a hora de rectificar suficiente do Silvânia do mensagem 7 de fevereiro de 2022, pone arriba sua página de Facebook. Que mendi Javier Silvânia a gana o caso aqui den corte contra de Vanessa Geisberta. Essa aqui acaba de dentro fresco hoje aqui. Mas você está 27, estava não, 24. 24. Okay. 24, sim. 24. Que mendi. Essa aqui está mensagem de corte. Consequentemente, o senhor Silvânia ave porta de júbilo para sombra ela gana o caso contra de Vanessa Geisberta. Então, essa aqui está preliminarmente lié bisa, porque nós temos cinta estudos que aqui vão nos meses também, mas essa aqui está perspectiva com a Amanda agora aqui para a prensa. Logo ele dentro de algum minuto por aí, arriba nos página, me segundo me topiando com aqui, já me topiando de caba, para nós poder pôr ele assim, abo por ter acesso a ele e ler essa aqui também. É aí que essa aqui também é mais interessante, mas é detalhe. Essa aqui também vira algo sumamente interessante, de nada. É também sumamente interessante, lo me tem ganas de mirar aqui também passa depois de essa aqui. É um momento estranho, sim. Como diz? É parte de Vônus que Vanessa, é a maneira que o Wes a Bernardo é exato, então é pouco estranho, sim. O Wes, Vanessa que o Wes está pensando, mirando com o contrato a Bahia para chegar a bearing point aí. Está tem pouco maneira luxo zaken, mas não no holandês. Que apone ruimte para atacar e acusar ele, tá temos a coisa da doida. Sei me por essa que for. E esse é o local que está sendo bizarro também. No caso aqui, a mim também busca mensagem também.
quem te sunkulo que papia di ba e caso aqui. Na me manda ministro mesmo app, Javier Silvania. Senhor ministro, feliz dia. Gustosamente nos lo quiere a entrevistado. Arriba es sentencia a queda pública. Awe. Nos to ada waxi e ministro lo concedernos entrevista aqui. Vamos de seguro, tá bom. Vamos de seguro. Aí chega, ping. Me tenho poner em pantalla para na mira vamos mandar isso. De problema passa com aí, vou pensar. Mas mira, quanto via mais manda app, então não pode contestar. A minha tá botando a pessoa com a do podium para minha coleção, não? Sim. Como ele pensou um 30 já demo programa tempo aí. Sim, para minha coleção da second nós ela cumpre não subir com os maneiras ela cumpre sua hora second nós. Cumpre sua hora não, sim. Ela cumpre sua hora second nós para pode acompanhar para minha coleção. Então tá botando so mais do nele podium. Dus então ela se bom uso de exposure. Sim. Seguro. Pero maneira de vista, talvez bom vaca hoje aqui, que também é o seguinte passo ainda também portar senhora Reisberta por decidir que tem o grupo, sim, não? Sim. Imaginar que a possibilidade é tipo, se não agora bom, nós não alesse vamos ainda, tá peço para que nós arranha rápido, hoje que nem que nós chega, mas bem mal alesse leva você não me não confirmar a peço para aqui ainda. Mi app não dentro dessa caminhada Silvânia, vamos ter que ela quer colocar na vem. Ok. Pero lá que nós vamos guardar o Kiko te pide Kiko, então assim nós por ter mais detalhes. De mês a domingo de analisando, nós temos mais detalhes de caso aqui. E me espera nós pode atender se essa que nós a fundo que tá outra reação de minister of the senhora Reisberta também, maneira que está acostumada a ser que reaccionasse com nós, maneira sempre portanto ancho abrir. Ok, esta diba nos página que me entrou na polícia. E aí me está buscando disco de cachê, eu não ajudamos dato, me não põe o link do YouTube. Você não pode cachê de disco do visa. Bota de mute. Oh, ok. Me está buscando disco de cachê que está visa de esta duche e corda tabata. Esta duche. Por favor, você não ajudar-me com a canção aqui para nós poder promo de Sim, me tem, mas me mandar. Não, a mim tem não diz que sim me sama. Mas eu tratei buscar, pero me não ia. Daqui tem bisa bomboche. Esta duche, assim nem corda tá alegria para o povo. Sim. Se você diz, tá? Chegou. Sim, que me manda de grande, tá muito yamba, tá? Não, muito yamba, não, verdade, amor. Yamba tá que eu vou me dizer. Na gami wak me sora que não para não ser nem por mira. Assim aqui, é comunicado taponé, que men se você subir entrevista com a hora aqui, até aqui. Fala para nós outra leva bom. Sim, que men de você não subir lesa é comunicado de corte de caso aqui. Aí, aí lá que nós bisa Sim, tem já domingo. Domingo, a mim tem manhã que eu esqueci rato com Kings of Hits, então já domingo eu esqueci nós back com analisando não tem nada. Não, amanhã ainda tá meu rato, nós não me dá bom amanhã ainda rato. Sim, amanhã eu quero botar Cosme, tá dentro do cubo. Se tem Cosme nos comentários, você dá o bairro, irmão. Não sei. Agora bom. A mim tem estúdio, a Boriba Caia. Tchau. Também tem que Cosme. Bom.